belde bij de ingang van het theehuisje. Maar Emus pakte al de sleutel. Nou, dan wachten we even, hè. Achter slot en grendel. Bent u ingesloten? Bel een van de onderstaande telefoonnummers voor hulp. We zien de binnengeslopen, we zien boete geslopen. Goedemorgen. Ik ben veel vlugger dan Ger. Wat bleef? Ik zeg, ik ben veel vlugger dan Ger. Welke ger bedoelt je? Want er stond 2 gers op het... Dat is 2 keer dezelfde. Dit binnen hier. Goedemorgen. Goedemorgen, aangenaam heen. Die zien op zoek naar de mensen van de modezaak hier vlakbij. Die zou je hier Ja, zien. loop maar even met de worrel en van de Oh, driet binnen. kijk wat een oase. Hé. Wat een chique plek. Ja, kun je die met jou even bellen van de modezaak? Die zijn op zoek naar die mensen van de modezaak toe. Ja, dat zijn wij. Ziet gij Dan dat? moet hier brand van boven van Noord-Limburg hier nog naar Kerkhoek komen. Hou eens even. Ik zal me hier eens even netjes nee, dat- voorstellen. Hi, Oh. Bas van Onderweg. Van onderweg, ja, even kennen van het programma. Hè? Nou, fijn dat ze ons even binnengelaten hebben. Want Emus, ik durf niet te zeggen, was een meneer met een beetje halflang grijs haar. Die zei dat we ook heko's te vinden, die zien in de botanische tuin. Ja, we zitten net hier. Ja, want hij had ook waarschijnlijk zijn vertrekken. En wie stond bij ook voor een... Oh, kijk. Ja. Och mevrouw, je ziet net op die. Trakteren Ja, ook maar Dat had je even. nou niet hoeven doen. Nee, Trakteren maar even. Oh. kind hij. Wat wil er hebben, heren? Nou, nee, ho, er moet eerst gewerkt weer, hè. Anders Oké. denken de jullie Hey, dan allemaal moet ik wel weer gaan bakken, hè? Ja, weer die vers gebakken? Ja, en ik zelf gebakken, ja. Oh, wie? We hebben alweer. Dat is lekker. Stot je door een bekend aan de zelfgebakken wafels? Of de Nee. lekkere tieren? Nee, we hebben misschien nog wel eens gehad. Ooit, nee, grapje. Ja, Nee, gewoon gezellig is dat toch? vrijwilligers, hè? Vrijwilliger, ik ben een vrijwilliger, hij dus. Ja, wat een we laten dat fantastische even weg. plek. Ja, wil je lekker rust hebben, kom hier lekker zitten. De- Wist ze druk in haar kopje, zij zitten, loestert ze naar de vugeltjes en dan weet ze van de zullen we dat op het nemen? Ja, ja. Al één vanavond. Ja. Dan moet je niet weglopen, hè? Ja. Kom. Want dus behalve van de... Je wordt net begonnen aan een schitterend verhaal. Dat ik denk van, dit is niet alleen maar natuur, dit is therapie. Ja, is het ook. Dus je ziet behalve wafelbakster, vrijwillige wafelbakster, ziet je ook een soort van therapeut. Nee, ik ben gewoon vrijwilligster hier. Met koffie en thee. Nee, maar als ze de kop leeg was maken, dan is Ja, dat dan de kunt place je to het be. s'morgens lekker zitten, hij kijkt naar de vogeltjes, loopt even door de tuin aan. Heb je zo het hoofd liggen, is echt waar. Maar de deur was wel op slot. Nee, is een nieuwe ingang door aan die kant. Och, dus wieso te gans verkeerd? Ja, is pas geopend dan. Moeten ze even aan wennen, ja. Mag ik genoeg hoor? Als ik ook nog nodig heb, dan weet ik ook te vinden. Is goed. Een wafel wel huren, dan huur ik er wel. Ja, achter het woorverliezer, hè? Is Zit geen goed. te Nee, vinden. nee, dat had ik niet. Nou, waar wij eigenlijk voorkomen. Ja, Bas, vertel. Nou, wij reden bij ook langs de zaak. Toeval. Ja, maar dat denken jullie wel dukker. Dat Emus ons gestuurd heeft of getipt heeft. Gebeurt nog steeds, doen we alleen niks mee. Want dan is de spontaniteit meestal Weg. al weg. Want dan werden jullie toch weer geïnformeerd, ingefluisterd. Ik heb ook getipt. Ja, nee. Maar we reden bij ochter langs en ik zag uit mijn ooghoek dat bord boven de ingang. En toen moest ik 3 seconden nadenken en toen dacht ik bij mezelf van, daar wil ik toch meer van weten. Dus we waren al uitgestapt en hadden de tralen aangezet. Maar toen kwamen we er pas achter dat S'morgens dicht is nog. 's morgens dicht is. Om 1 uur, hè, wordt geopend. Ja, dat klopt. Maar het bord was zo leuk, want ziet je dat? Ja. Daar stond je op Ja. met een foto van u zoals je denk ik nu ziet. Hè? Ja. Want ik mijnde ook altijd herkennen. Ik begeef me op dun ijs nu, hè? Want als ze een dame aanspreekt. Maar die andere foto ziet je ook. Alle 3. Oh, en wanneer is die foto gemaakt? Die eerste, Ja? ja, wie ik eigenlijk een beetje begonnen ben in de zaak. Ik werk 60 jaar aan de zaak. De zaak bestaat 90 jaar en ik ben 75 geworden. En daardoor had we dat feest gehad, ook voor de klanten.
En ja, een beetje gevierd. Dan heeft ze wel een wolf verdiend. Meer als dat. hè. Ja. Geen koninklijke onderscheiding, hè? Als zelfstandige. Ja, nee. Ik vroeger Maar kocht dat van de komt. baas en gauw Wel loge, maar dat dat is is het bij toch niet. zelfstandigen überhaupt niet. Nee, maar zeg nog heel even wat de slogan is die eronder stond. Vond ik ook zo prachtig. Mode van nu, met de Met service. de service van toen. Nee, ja. Ja. Ja, want dat is, op een gegeven moment moest ze creatief zijn. Ja. En dan zit dat in. Maar nu hebben ze even moeten om het stotterend weer terug te vingen. Maar het is de mode van nu met de service van toen. En ook die winkeldeur is echt enorm, jaren 60. Wat Ja, zo- ja, hè? 53, de 50er jaren, eind 50er jaren. Ja, met die met, Ja, met van, 53 eigenlijk Ja, ja. is dat pand gebouwd. wat is het? Messing of zoer? Ja, dat is messing nog. Messing en dan van die ronde, twee van die ronde schieven worden ze dan tegen. Schieten, ja, inderdaad. Oh, geweldig. En ik heb even naar binnen gegluurd, als je het goed vindt. Jazeker. Er stond een ballonnenboog. Ja. Stond er. Dat is nog van het feest. Wanneer hoort het feest? 18 en 19 maart. maart, maar omdat de zaak 90 jaar bestond, had voor, ook voor de klanten 90 jaar een actie met kortingen. En, Niet te veel die is reclame nu- maken, hè? Nee, die is nu half juli is dat afgelopen. Oké. Dus geef Oh, oké. ook het bord weg. Maar die ballonnen stonden nog behoorlijk strak. Ja, die zijn die heeft de firma geleverd met de garantie dat we 90 dagen plezier zouden hebben. Is de ballon kapot, komen ze zo vervangen. Want de boog heeft die gestangen, we hebben het feest hier gevierd. In de tuin. Ah, Want zoveel klanten, gasten, bezoekers en familiekids niet op die locatie aan. Oké. We hebben hier op zondag 19 maart hebben we dan in de tuin hier dat feest gevierd. ja. Ja. Even voor alle duidelijkheid, wat ziet je van elkaar? Man en vrouw. Al 53 jaar. Ja. En we kennen ons dit jaar 60 jaar. Dus het zit bij ons in een... Je haalt wel van de ronde getallen, hè? Ja, blijkbaar. En dat moet je dan ook van genieten, hè? Absoluut. En volgens mij doet je dat ook. Ja. En dan vieren we hebben alleen nog maar het 's middags open. En de maandag en de dinsdag dicht. En dan komen we voor het 's morgens hier voor de gezelligheid. Even relaxen. Oh, wacht, er staat de klankschalenmeditatie, doen ze hier ook? Ja. Ja. Ja, zo, ik ben bestuurslid van de Botanische Tuin. En dan is dat nogal, kupt ze nogal eens gauw gaat vlotter. Het mes snijdt aan meerdere kanten in dit geval. Ja, wat is snijden, hè? Ondernemer bedoel, het is allemaal op basis van vrijwilligerswerk, hè? ja. Ja, maar ja, goed, je ziet niet alleen bezoeker Nee. in nog eigen Omgeving. tuin. Ja. Ja, moet je er zelf wat aan doen aan de tuin? Nee, daar hebben onze mensen voor in het groen, hè? Goh, dus We zijn een van de weinige botanische tuinen van Zuid-Nederland, hè? ja, Erkend. ja, Ik bedoel, bij jullie een stijl is wel een botanische Ja. tuin, maar is niet de aan. Jochemhof. Ja. Hè? Ja. Een begrip. Ja. Is dit dan meer een verborgen parel? Ja, wij zijn bij de 17 botanische tuinen erkend. En je hebt er 27 totaal in Nederland. Maar we zijn de zuidelijkste en meest erkende tuin van de botanische. Brabant en Limburg zijn wij alleen de enigste. Oké. Ja. Leg even uit nog aan de mensen die dat. Dus zij ontstangen Wat, door mijn werk. wat is een botanische tuin? Ja, botanische tuin is dus, we zijn een museumstatus, dus we moeten aan bepaalde normen voldoen. Dat is de bomen, alles is geregistreerd. Hier staan bomen die zijn uniek. We hebben zelfs 2 bomen die zijn in de wereld niet meer te vinden. En dat gaat ook bij ons straks. Staat er een in de buurt? Nee, dat staat erachter, maar Oké. dan moeten we straks even SRS. Ja. dus Als we gewoon er uniek. even We dadelijk... zijn eigenlijk de hebben ze botanische tuinen, die hebben het op planten, de hebben ze, medicinale planten, maar wij zitten dus sterk in de bomen. Oké. Ja, het is een Engels landschap, Bergmans aangetekend, architect. Dus het is wel interessant. Ja. Ik durf het bijna niet te vragen, maar kunnen we dan misschien even... Ik heb een stukje gelopen. even Ja, wel. maar dat is niet daar. is er, Pak me even een folder. kijk, met de folder in de hand komt men door het ganse land. Maar begin vooral aan de wolfel, hè? Ja, ik heb alle tijd nog, tot, Oké. tot 1 uur. Maar nog even resumerend en terugkomend op het jubileum van Ug Modezaak. Je bestond 90 jaar, je stond 60 jaar in de winkel. Wat ik enorm knap vind. Wie heb je dat
Hè, want het is een relatief kleine kern. Hey, Ja, ja. wie redt ze dat met een Ja, maar- modezaak in deze tijden van internet aankopen en noem het maar op? Nou, dan kom ik als ondernemer dadelijk. Hè. We hebben hele leuke klanten die ons ook waarderen. En het ons ook gunnen. En die blijven echt trouw. Ja, 90 jaar al, zie maar. God, We zijn de derde generatie. fantastisch. Echt. En de Eerst corona papa en heeft mama, ons zelfs papa nog en mama. omhoog getild. Wie heb je dat gedaan dan? Meer omzet gecreëerd in de coronatijd dan de collega's. Vertel. Wat is het Service, geheim? service, kwaliteit, Service. Dan kom je, vakkennis. je kwam toch niet met het grij langs de deur zodat mensen toen ze aankosten? Nee, hè? absoluut. Klanten horen dus met de auto die slechter been zijn. Dat is waar. Ging mensen toes halen? Ja, Ja. we gaan mensen halen. In het park staat halen we mensen.